Afgelopen weekend vond voor de 16e keer SGW IJsselstein plaats. Een paardenevenement waarbij verschillende disciplines aan bod komen. SGW staat voor samengestelde wedstrijd. Tegenwoordig wordt het ook eventing genoemd. Dat is een tak van paardensport waarin alle ruiters de wedstrijd beginnen met een dressuurproef. Alle niet behaalde punten worden omgerekend naar strafpunten. Daarna doet iedereen een springparcours springen. Alle behaalde strafpunten in dat springparcours komen bij die strafpunten van de dressuur. En als laatste het spectaculairste onderdeel, de cross-country. Waar de ruiters door een parcours door het bos heen moeten met hindernissen. En ook daar eventueel opgelopen strafpunten worden bijgeteld. En wie uiteindelijk de minste strafpunten heeft, die wint de wedstrijd. Het laatste onderdeel is het spektakelstuk. En ziet er voor de toeschouwer redelijk gevaarlijk uit. Het is niet gevaarlijk. Je moet natuurlijk wel weten wat je doet, maar dat is eigenlijk in alle takken van paardensporten. Je moet wel weten op wat voor manier je rijdt, goed voor trainen, je paard goed kennen. Maar als je daar goed mee bezig bent en traint bij een instructeur die er verstand van heeft, dan is het risico lager. Het streven in IJsselstein is om de beginnende en regionale ruiters een kans te geven. De 350 deelnemers aan het evenement komen uit alle windstreken. We hebben deelnemers uit heel Nederland, daarbij nog uit België en Duitsland. Het is een open wedstrijd waar ook het Limburgs kampioenschap wordt verreden. Dus we hebben wel behoorlijk veel Limburgse ruiters die voor het kampioenschap strijden. Maar daarnaast is het een open wedstrijd voor deelname uit heel Nederland. Een van de ruiters is Marissa Weemen. Zij reed voor de eerste keer in thuiswedstrijd. Ik kom net hier uit de cross. Voor het eerst zelf op eigen wedstrijd meedoen. Dat is superleuk. En toevallig dat ik mee kan doen omdat een clubgenootje zwanger is. Dat ik haar paard mag bereiden. Maar voor mij een hele keer om een keer mee te maken. Ja. Marissa wist uiteindelijk de Limburgse titel in de klasse B-paarden te veroveren.